Lieve mensen, ik ben Boyke. Welkom back to a new adventure with Boyke. Wat ik vandaag meegemaakt heb, dacht ik van... Wow, dit moet ik echt met jullie delen. Echt waar, dit kan echt niet. Dit kan echt niet door de beugel. Nee. Maar dit wil ik echt met je delen. Nou, wat is gebeurd? Ik was vandaag aan het boodschappen aan het doen bij diverse grote winkels. En wat zag ik daar? Echt waar. Was gewoon van, wow, ik was gewoon gechoqueerd wat ik zag. Echt, gewoon gechoqueerd. Echt waar, mensen. En wat zag ik daar? Nou, wat ik daar zag was Bami uit blik. Echt. Ik denk van, wow. Wow, Boyke, stop. Wat is dit? Kan dit echt? Bestaat dit echt? Hoe lang staan ze al in de schappen? Hoe lang zijn ze al bewaard? Snap je? Misschien zijn ze al een jaar in de schappen al bewaard. Dat kan toch niet? Maar ik dacht van, oké, ze staan in de schappen, ik koop ze gewoon en ik ga ze reviewen. En we gaan kijken of het echt lekker smaakt en Boyke-proof is. Oké dan, hop on and let's go on this food review. Nou mensen, blik nummer 1, dat is €3,49 en 700 gram. En dit is blik nummer 2 en die kost dus €5,09. En die is ook 700 gram. Er is wel een groot prijsverschil tussen blik 1 en blik 2. Dus dat gaan we ook testen en kijken of het echt zo is. Of we dat terug kunnen halen in de smaak en in de kwaliteit. Nou, ik heb mijn bril opgezet, dus dat wil zeggen, we gaan even serieus even naar kijken. De bereidingswijze van blik nummer 1, dus de goedkopere blik. Er staat in van, verhit een beetje olie in een wok en voeg de inhoud van de verpakking toe. Verwarm op een lage temperatuur. Regelmatig roeren. Er staat verder niks bij, dus ik ben benieuwd. En de duurdere blik, dat is blik nummer 2. Daar staat wat meer in. Bereidingswijze, pan. Doe wat olie in een wokpan en al roerend opwarmen naar eigen smaak. Extra ingrediënten toevoegen zoals gebakken ei, kipsaté of satésaus. Nou, dat is voor blik nummer 2. En we gaan beginnen met blik nummer 1. En we gaan kijken van, oké, hoe ziet het eruit? En als het er niet goed uitziet, kan ik het ook nog een beetje oppippen. Ja, dus we gaan aan de slag. Nou mensen, dit is blik nummer 1. Die gaan we nu openmaken. Zo, hoor je dat? Nou. Oké. Nou mensen, ik moet er zelf om lachen. Echt waar, moet je kijken nou. Echt. Mijn god. Ja, wat moet ik zeggen? Ik lig helemaal dubbel. Echt, nou mensen, echt waar. Ik weet niet wat ik hiervan moet zeggen. Maar oké, het ziet eruit. Ja, god. Moet ik het echt zeggen hoe het eruit ziet? Nou mensen, het ziet er echt uit als honden-kattenvoer. Het ziet echt als honden-kattenvoer. Echt, waar moet je kijken? Als je Shiba, ooit een blik van de Shiba opengemaakt hebt, dan ziet het ook zoiets uit. Ja, echt, jongen, echt waar. En het ruikt een beetje zuurig het ruikt een beetje zuurig naar tomaten. Ja, de tomatenzuur. Oké, we gaan nu daarmee aan de slag. Ja, we hebben net blik 1 geopend. Ja, en nou, daar hebben we gezien hoe dat gesmaakt, hoe dat eruit ziet. Nou, nu ga ik naar blik nummer 2. Ga ik ook openen. Zo, nou. Oké, nou. Dat ziet er heel anders uit. Ja. Er is wel een verschil, mensen. Kijk, blik nummer 1 en blik nummer 2. Ziet u? Dus blik nummer 1 is de goedkope blik. En blik nummer 2 is het ietsje duurder. En die ziet het uit. Nou oké, laten we even ruiken hoe het ruikt. Hey, dit ruikt gewoon wat ik gewend ben als Bami zijnde, hoe het ruikt. Niet zuur, als een tomaat of zo, nee. En dit ziet ook niet zo uit als kattenvoer of als hondenvoer. Snap je? Ja. Ja.
Ja, dan ben ik wel eventjes van, hey, dit had ik dus niet verwacht. Nee. Nou mensen, hij is wel gevuld met groenten. Ik zie wortelen, ik zie tomaatjes. Ik zie, ja, wat is dit? Ik weet het niet, gaan we eens kijken zometeen. Ik denk kip of paprika zal het wel zijn. Want het was dit was een vegetarische blikje. Wat ik gezien had. En dan op een laag vuurtje opwarmen. Nou, nu dat ik hem in de pan gezet heb, ruikt het toch anders. Het ruikt wel nu wel naar bami, ja. Dat zurige smaak is eigenlijk weg nu. Nu zal je vragen van, hey Boyke, waarom ben je dit eigenlijk aan het testen? Nou, zoals je weet hebben we allemaal van de Nederlandse overheid hebben we een brief gehad om voedselpakketten in te slaan. Want ze verwachten of een stroomuitval of oorlog of ik weet het niet wat de Nederlandse overheid verwacht. Dat we in moeten slaan voor een paar dagen, voor 3 dagen. En er wordt op de social media wordt het gezegd dat er een stroomuitval komt voor 3 dagen. Ik ben benieuwd, maar oké. En ik dacht van bij mezelf van, hey, laten we dit even testen. En dan weten we ook waar we aan toe zijn. Ja. Blik nummer 1 doe ik in een donkere bord. Ja, zoals je kan zien komt het roken vanaf. Dit is blik nummer 1. Ja. Dit is blik nummer 1. Ja. Voor blik 2 heb ik de pan weer op de vuur gezet. Een beetje olie bijgezet. En dit is hem dan. Het ruikt gewoon naar normale. Dit ruikt gewoon een beetje naar normale bami. Ja. Kijk. Hier zit, oh ja, misschien is het daarom wat duurder natuurlijk, omdat hier ook kip in zit. En die anders zat geen kip in. En even kijken, hoe ruikt dit dan? Zal ik een beetje roeren eerst? Misschien dan kan ik wat beter zeggen hoe het ruikt. Even ruiken. Nou, gewoon als bami. Niet zuur. Geen paprika of geen tomatenpuree geur of wat dan ook. Gewoon als bami. En ik zie ook echt stukken vlees. Kippenvlees. En dat zag ik bij de andere weer niet. En ik denk dat het daarom wat iets duurder is, omdat er een stukje kip in zit. En meer groenten zie ik hieruit. En natuurlijk is dat ook niet zo plakkerig. Dit heeft wat meer structuur. Kijk, dit is een stukje kip. Ziet u? Nou, dit is blik nummer 2. En het ziet er toch anders uit, mensen. Kijk dan. Ziet u? Dit is blik nummer 1. De goedkopere blik van €3,49. Ja, dat is deze. En die ziet er zo uit. En hier zit geen kip in. Ja. Het duurde blik, dat is deze dan. Dus blik nummer 2. Deze is dan €5,09. En hier zit wel kip in. En ik denk dus het verschil is toch het stukje kip wat erin zit. En als ik moet kiezen van blik nummer 1 of blik nummer 2, welke ik zou eten, ja, dan zou mijn voorkeur uitgaan naar blik nummer 2. Omdat blik nummer 2 beter uitziet voor het oog. Kijk, deze is al een beetje, te veel geroerd of lijkt het wel, of te veel, hoewel ik hetzelfde,
tijd gebruikt heb hoor. En dit ziet er wat, ja, wat netter voor het oog. Het is niet, hoe moet ik het zeggen? Niet ingepakt of zo. Dat hij in een soort vacuüm. Dit is gewoon wat losser. Ja. En dit ziet eruit wat veel ingepakter uit. Dat is alsof je in een soort vacuüm gezeten heeft. Of geperst is. In elkaar geperst is. En dit, dat heeft de duurde blik natuurlijk weer niet. Ik zal nu even allebei een hap nemen. Dit is blik 1. Ziet er een beetje ingepakt uit. En iets donkerder qua kleur. Nou, we gaan eerst een beetje proeven. Nou, zo. Oké. Dit had ik niet verwacht. Het lijkt wel of het echt een voer is uit blik. Ja, gewoon eten uit blik is. En echt veel smaak heeft hij niet, zeg ik je eerlijk. Het is gewoon te ver doorgekookt. Ja, als je dus geen tanden hebt, dan zou je dit makkelijk kunnen eten. Ja. En echt veel smaak heeft hij niet. Sorry. Nou, dan gaan we nu naar blik nummer 2. De duurde blik. Hier proef je echt dat je moet kauwen, mensen. En dat geeft al een beetje een goed gevoel. En de smaak is hier wat beter. Ik wil graag een stukje kip proeven. Een beetje kip gevonden. Het kan er wel mee door, maar het is het niet. Ik zeg je eerlijk. Je kan er wel mee door. Hè? Je kan er wel mee... als je honger hebt, hè? Je weet wat ze zeggen. Honger maakt trouwe bonen zoet. Je kan er wel van leven. Maar of je echt gelukkig van wordt, dat is vraag 2. En zal dat voor blik nummer 2 gaan. Maar echt gelukkig ben ik niet hoor. Ik zeg je eerlijk. Ik ben gewend van de Surinaamse keuken. Wat ik kan zeggen, ja. Ik beheers goed de Surinaamse keuken. Maar... nee, de 2 zijn het net niet. En als ik hiervan uit moet kiezen, ga ik toch voor blik nummer 2. Ga ik toch voor blik nummer 2. Want blik nummer 1 is, ja, dat is 3 keer niks. Zeg je eerlijk. Dan gaan we toch voor blik nummer 2. Wat ik nu ga doen, ik ga hem proberen een beetje op te pimpen. Want het oog wil ook wat. En kan ik hem nog wat mooier, wat netter maken. Wat leuker opvrolijken. En wat Surinaamse tintjes aangeven. Blijf kijken. Nou, lieve mensen. Kijk, ik heb ze een beetje opgepimpt met een eitje en wat zuurgoed. Zowel hier als daar. Ziet u? Gewoon een beetje opgepimpt. En dit ziet er al meteen een stuk smakelijker uit. Ja, als ik het zou presenteren voor mensen dan, zou ik het zo gaan doen. Ja. En we gaan nu eventjes een hapje nemen. En kijken of het überhaupt wel boycott-proof is. Nou, dat Surinaamse frisheid zit erin. Ben benieuwd. En een beetje ui. Nou, nu is het een beetje te eten. Ja. Ik ga nog niet zeggen van hoeveel sterren, wat voor cijfer ik nog te geven. Want ik ga nu eerst de andere even proeven. En dan kom ik zo terug. Eerst met wat zuurgoed. Beetje ei erbij. Nou, ik weet het al. Weten jullie misschien wel welke vlekken er is? Want ik weet het nu. Ik heb het geproefd. En ik moet zeggen, met de fine-tuning wat ik gedaan heb,
ja, is het goed te doen. Ja. De ene, die heb ik opgepimpt. Maar als het basis slecht is, al pimp je hem zo erg op, het zal altijd slecht, ja, dat gaat niet echt hoger komen. En terwijl de ander dan, hè, dus blik 2, de duurde blik, die had al wat hoger cijfer en daardoor is hij nog hoger gekomen. Dus voor deze geef ik een 5. Ja. Blik 1 is een 5 waard. En blik 2 is een 7 waard. Ja. Sorry, dit is mijn mening. En het ziet er ook veel smakelijker uit en lekker uit. Dit zou ik echt kunnen opeten, ja. Met Surinaamse zuurgoed en een eitje. Zeker. Dus blik 1, nee, die gaat het niet worden. We gaan op naar blik 2. Het duurde blik is toch meestal ja, het lekkere blik. Er zat meer groente in, meer smaak in. Het oog wilde ook wat, hè. Het zag er wel veel lichter uit dan de andere. De goedkopere blik was echt in elkaar geperst in een blik. En dat had de duurde blik weer niet. Die zag er ook echt uit als een, ja, als gewoon normale bami. Ja. Dus, nou lieve mensen, ik hoop dat jullie er echt genoten hebben. En net zoveel plezier hebben gehad wat ik gehad heb met het reviewen van de 2 bami uit blik. Blijf kijken, er komen nog meer reviews mensen, echt waar. Je wil niet weten wat ik allemaal gedaan heb voor mijn kijkers. Maar echt, blijf kijken, er komen nog meer reviews. We gaan nog meer gerechten reviewen. Dus blijf kijken, blijf geabonneerd. Don't forget, like en subscribe. Until next time. Bye bye.